vrachtauto die er 20 meter verderop. Een lang touw en een squat naar die touw. Zo snel mogelijk, snelste die het wint. Dat lijkt me mooi, ja. Kniepen, dat had er van het vierleppen, in de stok springen, had er een soort, ik altijd maar de grip bezig geweest. Dus kniepen is een van zijn betere onderdelen. Een jutesek met 20 kilo. En de stang wordt steeds heger. Eigenlijk vanuit de Highland Games een beetje teruggroeit, het heen gooien. En dan de heegste afstand telt. Hij is explosief wezen, maar onder controle. Hij kan er echt goed oplezen, hè? Hij kan hem heel goed oplezen, ja. Dat is jongen. Mijn favoriet? Nee, het is mijn slechtste onderdeel. Bij hem 100 kilo is echt zo'n beetje mijn PR. Daar heb ik heel veel moeite mee. Ja, het is de bedoeling dat je hem van de groen oppakt, dat je hem voordraait en dan uitstoot. En dan helemaal strak bent. En in 24 seconden mag je hem zo vaak mogelijk optillen. Dus daar hoop ik toch wel wat punten op te scoren. Dus die 100 kilo oppakken en door rest over een afstand van 15 of 20 meter, het is elkaar wat uitzetten. Dus rest roentjes om pion heen. Alleen dat de rochteind tellen en de totale afstand wordt opteld. Dat kennen we, ja. Dat is bij kniep en uiteindelijk vermogen. Het is een fitte jongen. Kap erbij. Muts snel. Een aflopend plateau. Dus de lichtste stier gaat op het hoogste plateau, daar begint mee. En zo bouwt qua hoogte steeds aan en qua gewicht steeds op. Begint met 120 kilo op het hoogste plateau en eindigt met 120 kilo op het leegste plateau. Is hij dan in potentie een toekomstig Nederlands kampioen? Ja. Leuk man. Want hij zou zijn curve trots zet. Hij is nog maar vanaf april aan de gang. En om nou bij het NK te steken is zo'n topprestatie. Dus het is gewoon een kwestie van ja, hoe graag wil er het zelf.